When your baby mama see you. Hij kan wel mij one night stand bro. Hoor je me bro, wat de heck me bro? Hoor je me bro, voer nou? Hoor je wat de heck me bro? Laat ons gaan nee bro, wat de heck gaan? Hoor je stuit door tak. Hoor je stuit me bro? William! Waarom heb je het net zo voort? Ik heb die kennis mee bro. Kijk je tijd? Hoor je kan niet veel horen, bier me bro? Hoi, ik weet waar een paar die voor je. Waarom heb je het net zo voort? Maar bro, dit is wel meer als dit. Zij dat laat hier Hij heeft kennis! Maar bro, hoeveel kennis uit de aan toe? 3! Jo! Hij met gaan rijden, hij jaren. Hoi, maar was nog een lekker uit door tak. Hoi maar hoe werkt mijn broer? Ik Kennis? moet niet tof op door tak man. Ja, je dit toch? Ah, mijn broer! Hoi. Hij zei nog niet. Ik hoor niet, hij is heel Ik heb wanneer maar weer betaald. Hoi, ze betaalt me. Ze is kast gegaan. Dat wordt mijn kennis te betalen, mijn broer. Hij drie kennis, ze kan niet wel hem. Ja, kopie. Ze kan niet wel een team is, kopie diapers. Mijn broer, die diapers is dier. Nee man, mijn broer. Is mijn vriendje, mijn broer. Ik heb die doen.